Ja, 4x11, dat hebben die twee uit Peru. Of worden ze nu toch uit Herlen? Ik denk toch wel een klein beetje uit Herlen. Die twee die kosten ook wel een klein beetje. En ja, we gaan naar de hekkensluiter, de allerlaatste. Ik weet niet of dat een voordeel is of een nadeel. We gaan in ieder geval naar Sittard. Naar een van die twee jesses. Is het een voordeel of een nadeel, de laatste? Vrees je dat aan mij? Ja, zeker. Ja, ik zou heel andere kant kijken. 45 is dit jaar ook het 47e LVK. Ah. Dus dat komt hartstikke goed doen. Hey, uw clip is helemaal coronaproof opgenomen, heb ik gezien. Ik heb daar net even gekeken. Je zijn nog continu bezig met het meten van de afstand. Maar ik heb nooit geweten dat ze in Sittard zo'n grote coronavirus hebben. Op een sterkste. Op een sterkste. Dan kent ze namelijk een beetje van afstand houden. En dan kent zelf bepalen wie dat ze op de kop, wie dat ze leest komen. Ja. En als ze dan aan allebei bekijken wie het genoeg gedaan is, dan komt ze dan 1,5 meter. Ja, onder het motto Never Change a Winning Team, alweer dit liedje geschreven door Tij en door Paul Jean. Wordt het gelijk duidelijk dat het een coronaliedje moest worden? Ja, dat is hier diezelfde tafel hebben we gezet begin april. En toen hebben we gezegd wat er ook het gebeuren vergaan gaat doen met de actualiteit die dan speelt. En toen hebben we dat eigenlijk dus aan de zomer ontwikkeld dat de melodie verder was. Ja, en dan is het eigenlijk wachten op actualiteit, want ja, je weet nooit hoe het hergeeft. En dan kent je op een laatste stadium nog ja, woordspeling, is de 1,5 meter inmiddels 2,5 meter maar geworden. Ja, dan kent ze dat nog aanpassen en dat was hoe de eng te rijden. Ja, dus het motto van L11 Alaaf, dat is, en kent ze ook zien aan de prachtige jaarorde die we dit hebben. We laten het niet in de steek. We hebben ook van die mooie steken van we laten het niet in de steek. En nu is eigenlijk de vraag, wem heeft dat motto nu voor het eerst bedacht? Zijn dat die van Sittard of zijn dat die van L1? Laten we dat maar even in de midden laten. Ik heb het wel in Venlo op een barbecue bijeenkomst laten vallen dat we daarmee bezig waren. Ja, en voor ons is het bekend zeggen, houd afstand. Maar bekend ook zeggen, laat mij in de steek. En dan is het prima ook in één keer duidelijk. Oké, duidelijk. En we zijn heel blij bij L11 Alaaf dat we ook een themaliedje hebben wat past bij onze weer laten dich niet in de steekactie. Het allerlaatste liedje wat ik voor u mag aankondigen, dat is liedje nummer 45 in de derde halve finale run van het LVK. Gewoon dus gezellig achterover zitten op uw eigen bank toes en geniet met mij met van de laatste. Laat ons in de steek. Jesse en Jesse, uitkomend voor Sittard.